De Bumo-auto riet zo'n te skoftje in Boetenpost voor het postcodegebied 9285. Ze wat elke niet een kindergebroek van meidje, maar het is voor een speciale groep mensen oprichten. In uw beleidsplan staat heel eenvoudig: alle mensen die op wat voor manier en om wat voor reden ook minder mobiel zijn, die kunnen een beroep op u doen. En sinds de tongersdag rieden we dus. En het begint erin. De vrijwilligers binnen van groot belang. Er binnen geen arbeidskosten om de autorieden te litten. En daardoor is de prijs voor een ritje net zo hoog. Maar 1,50 euro. Een van alle 30 vrijwilligers verzwaart het de ritten terug Boetenpost. Er was een vrouw, kwam uit Grens, die was blind en die had de hulp bij haar. En die woonde naar de Memta. En die had ze van het station afhalen en die had ze naar haar mem gebracht. Het moet ontwikkelen worden en er moet een hele grote betocht worden en er moet aan een hele grote regels voldaan. Waaronder de AVG, daar was ook een heel stapel idioot van. Maar goed, uiteindelijk ben we tot Safie kwam dat het draait nou. Maar hoe lang zal de Bumo rieden blijven en hoe zocht men naar de toekomst? Wel spannend. We hebben onderzoeken dienen. Wat is het bestaansrecht hier? Is je behoefte ons aan auto? En we denken de eerste jaren die Bumo in elk geval op de wei te horen kan. Maar als ik nou de signaal nu te dwarpje, dan ziet die toekomst er goed uit. Nou, ik hoop toch. In Grauw draait het ook. En dat is de Lieke Grutters Boetenpost. En die rieden nou 100 keer in de week. Nou, dat moeten wij ook heel kennen, denken wij. Maar dit is dus jouw eerste rit. Hoe lang denk je jou hier nog om mij te gaan? Toch zelf een gebroek van mij.